bottomandje. Ja, hier is het bottomandje, ja. Ja. Mooi aukje. Nee, dat ja, telt net. dat wint zeker. Dat telde echt. Ja. Die lagen echt. Nee. De laag is echt het helemaal. Hier is een mooi spel. Dus. Bliksemprima, dikke. Ik wil hebben. Kutzooi. What the fuck? De fucking helemaal uithalen zo pas.